Opening tweede smaak zit tussen je oren. Venrayse leerlingen klaar met eindexamens. Het is vandaag 23 mei. Dit is het Pelemaasjournaal. Het culinaire evenement Smaak zit tussen je oren is gisteravond voor de tweede keer van start gegaan. Tijdens het evenement kun je proeven van de smaken van de regio. Dit jaar is de aanpak anders dan vorig jaar. Diverse items zijn toegevoegd en andere verbeterd. We hebben de keuken meer in het middelpunt gezet, want ik vind dat dat het podium is waar het om draait dit weekend. Vorig jaar zat het een beetje aan de zijkant van de tent, nu staat het echt volop in het middelpunt, in de picture. We gaan werken met productdemonstraties, daar gaan een agrariër en een kok gaan vertellen over de producten, hoe ze het verwerken, wat ze ermee doen, hoe het verwoordt tot een heel mooi gerechtje. We werken met een aspergeschilwedstrijd onder 19 chefkoks van de gemeente Venray. Dus we krijgen daar een aspergeschilkoning hier op het Schouwburgplein. En verder denk ik dat we gewoon heel veel goede dingen hebben geleerd van de vorige editie, die we dit jaar gewoon een stuk beter oppakken. Venray bloeit op het gebied van ontwikkelingen in de horeca en agrarische producten. Nou, belangrijk om de mensen hier in Venray te laten zien wat voor prachtige dingen, lekkere dingen we allemaal produceren hier in het Venrayse. Want het is allemaal echt, meestal allemaal echt Venrays product. Dus wat hier geteeld wordt, wat hier gekweekt wordt, wat hier geproduceerd wordt. Wat hier door onze restaurants, onze koks wordt klaargemaakt om het dan ook te eten door onszelf. Zelfs insecten kweken behoort tot de mogelijkheden. Ook die worden hier in de buurt gekweekt, geloof ik is dat dan. Dat zou kunnen, dat is ook een heel eiwitrijke voedselbron. Het gaat ook niet alleen om gewoon eten of veel eten, maar gewoon ook lekker eten en gezond eten. Dat promoten we hier ook. Verschillende ondernemers uit de agrarische sector en diverse horecadeelnemers uit de gemeente vinden het de moeite waard. Wat er zo leuk is aan het weekend is de samenwerking tussen agrariërs, tussen de chefs en te zien wat voor mooie producten er komen. Voor een hele lage prijs, eigenlijk vanaf 2,50 tot 7,50 kun je hier genieten van de mooiste producten hier uit de regio. Er is dit jaar gekozen om het evenement in plaats van in oktober in mei te organiseren, vanwege onder andere de vele mogelijkheden op het gebied van landbouw. En we moeten wel een weekend met een koopzondag hebben en we hebben gekeken van welk weekend is dat. Dat is dit weekend met een hele mooie koopzondag, met een heel mooi schierpersfeest hier op het Henseniusplein. Waar we ook mooie samenwerking mee hebben vanuit de Kiwanis. Ontzettend veel schaap hier op het plein, een braderie erbij en smaak tussen je oren. Dus op alle fronten genieten hier op het plein. Smaak zit tussen je oren is te bezoeken tot en met aanstaande zondag op het Schouwburgplein. Voor de leerlingen van het Rijland College zitten de examens erop. Gymnasiumleerlingen hadden vandaag nog Latijn. Voor de rest was het laatste examen gisteren al. Pelemaas TV ging langs op de middelbare school om te kijken hoe het eindexamenkandidaten is vergaan. De examens zitten erop. Laatste examen, wat was dat? Engels. En hoe ging dat? Ja, ging wel goed, ja. Ja, het ging wel redelijk volgens mij. Ja, ik kan het nooit goed inschatten bij Engels, maar ja, ik denk wel voldoende. Hoe zijn de examens gegaan? Over het algemeen vrij aardig, best goed, ja. Voor jou? Ja, voor mij ook wel, maar ik stond er al goed voor, dus het kon eigenlijk niet meer fout gaan. Ja, ging ook wel goed volgens mij. Ik heb geen enkel examen waarvan ik echt dacht dat ik het echt verpest heb of zo. Maar... Voor mij ging het denk ik wel heel goed. Ik heb er een heel goed gevoel aan overgehouden na alle examens, dus ja. Hoe spannend is het nog voor jou, of je gaat slagen? Ja, het blijft toch wel spannend, dat wel. Want ja, je weet het nooit hoe het gegaan is en hoe hoog de endterm is en zo. Dus ja, ik vind het toch wel heel erg spannend. Dus jij gaat zeker wel slagen? Ja, denk het wel. En hoe zit dat met jou? Ja, ik denk dat ik ook wel geslaagd ben. Daar ga ik eigenlijk wel vanuit. Ik ben eigenlijk heel goed de examens ingegaan. Ik moest eigenlijk mijn 5,5 gemiddeld halen voor mijn centrale examens. En als ik dat heb, dan ben ik geslaagd en daar heb ik wel vertrouwen in, ja. Morgen zit het laatste examen voor jou erop dan. Ja. Wat ga je dan doen? Na het laatste examen ga ik eerst naar mijn vrienden, gewoon om even te chillen. En dan heb ik training 's avonds. Ja, en dan gewoon een feest vieren. Ik denk dat ik dadelijk een biertje pak, ik moet eerst naar huis toe rijden. En stem heb ik net gedaan en dan ga ik een biertje drinken, denk ik. Ja, in het begin eerst even wat chillen en ik ga daarna proberen om een rijbewijs te halen, rijlessen beginnen. Naar de Klevers, ijsje eten, ja. Vrijdag 6 juni organiseert het Rijland College een gala om het eindexamenjaar af te sluiten. Op 12 juni hebben alle eindexamenkandidaten de uitslag van de examens gehad. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het droog en daalt de temperatuur tot 12 graden. Er kunnen enkele mistbanken ontstaan. Zaterdagochtend raakt het bewolkt. Er komen buien of langere perioden met regen. In de middag is het half bewolkt met hier en daar een bui. Het wordt ongeveer 20 graden. Zondag wordt het een droge en vrij zonnige dag. Het wordt aangenaam warm met 24 graden. Ik wens u een prettig weekend en heel graag tot maandag.